De groep eilanders komt van de maan, liek als wel vaker, maar vertraging on in Hovert. De mensen die naar het Ameland daar willen, staan enkel te wachten. De Amelanders willen dat de staatssecretaris nou met maatregels komt, omdat de veerbod heel iets vaker te let komt. Dat heeft een aantal oorzaken en een van de belangrijkste daarvan is dat de geul op orde moet zijn en niet op orde is of was. Op dit moment is er weer heel veel werk aan gedaan, maar over een maand dan is het weer slecht. En ik wil een vaste afspraak hebben dat de minister gewoon die verantwoordelijk is voor wegenonderhoud, ook vaarwegenonderhoud, dat ook gewoon goed doet. Bij een bus gaat de groep naar de Harkzit in Den Haag. Verschillende eilanders gaan mij. Allerlei soorten mensen, ondernemers, raadsleden, burgers, alle soorten mensen die geïnteresseerd zijn. Wat verwacht je ervan? Ik verwacht dat de Kamer goed naar ons luistert en dan vervolgens de staatssecretaris gaat vragen om haar taak te doen zoals het hoort. Je zult maar ergens wonen en opeens te laat op je werk komen, te laat op een afspraak in het ziekenhuis, te laat werknemers binnenkrijgen en ga zo maar door. Dat is niet normaal in dit land en dat is ook niet normaal op Ameland. En dat is wat wij in Den Haag gaan overbrengen. Dus ik ben heel blij dat jullie meegekomen zijn en laten we er een mooi feestje van maken. Dankjewel. Hey.